Leuk, hè? Hallo allemaal, de Klomp in Overzanden bestaat in 2013 40 jaar. En dit uur gaan we het hebben over de periode 1983-1993. Het festival Klompop begint zich te vormen, maar waarom ze het nog steeds in Heinkensand blijven doen? In de Stengen, waar ze niet eens een fatsoenlijk biertje kunnen tappen. Het is een raadsel. Maar laten we nooit vergeten dat het geweldige festival maar een onderdeel is van de activiteiten van Soos de Klomp. En ja, daar gaan we het natuurlijk dit uur helemaal over hebben. In het kader van het 40 jaar bestaan straks een optreden van de Juke Joints live in dit programma. En mijn uurgast vandaag, dat is Loek Meneren. Klappen ze vaak voor je, Loek? Niet vaak, nee, het is de eerste keer. Waarom niet? Dit is de eerste keer. Ja, ik denk het wel, ja. Even, wat is jouw rol in Soos de Klomp? Niet zo heel veel meer. Pas sinds, ik denk april vorig jaar, ben ik gevraagd om in de werkgroep te komen om het jubileum voor te bereiden. Dus toen is mijn rol ineens heel groot geworden en straks bouw ik die weer af. Maar je hebt toch heel je leven lang hier al een soort rolpraat in de Klomp gevormd? Ik ben begonnen in 1978. Ja. Oh, kijk eens. Oh, kijk, ja, dat was het strandfeest. Wanneer was dat? Ja, weet ik niet meer. Ik weet niet wanneer het was. 94. Oké. Dat is precies binnen, net een jaartje nadat... Maar ik ben in 95 gestopt. In 95 gestopt, dus Ja. jij bent echt van 83, 93 ben jij de juiste man hier op de juiste plaats. Ik denk het wel, ja. Nou, daar ben ik wel blij mee. Nou ja, goed, dit was dan een van de dingen. Had jij die ook georganiseerd? Of, Nee. Ik deed gewoon een beetje mee. Ik vond het leuk om mijn eigen te verkleden. Dus ja, leuk. Volgens mij hebben we wel meer plaatjes. Dus wie weet komt er straks nog wat. Kun je eens gewoon... laten we eerst even een rondje rond de tafel maken. Ja. En dan wil ik daarnaast wat schetsen. Dus even toch, wie zit tegenover je? Ja, tegenover me zit Ad Boman, de godvader van de Klomp. Hey! Vroeger zag hij er echt uit als een wilde man. Hij met een enorme baard en een bos haar. En ja, nu spinakeel. Maar ja, je wordt ook een jaartje ouder. Daar is een plaatjes van, hoop ik. Daar hebben we plaatjes van, maar daar staat erin. Daar staat een beetje in een soort zwembroekje of zo. Ja, maar dat willen we niet aan. Oh, dit kennen jullie. Ja, hotpants. Hotpants waren dat. Nee, maar dat... toch, ik ben echt heel blij dat je er bent. Leuk, dank je. Want op een of andere manier, hoe voel jij het als je over de Klomp hebt? Want ik vind eigenlijk dat je gewoon slecht gekleed bent vandaag. De Klomp, dat is gewoon mijn levenswerk eigenlijk. Ja. Nee, maar je kan echt nergens komen of je hebt echt iets aan waar de Klomp in een badge of een logo of wat dan ook. Dat heb ik expres niet gedaan vandaag. Waarom niet? Waarom? Dat is gewoon dwarsheid. Ja, zo ben ik. Oh, dat is een goede spirit. Nee, maar nou ja, een beetje bal sturen is altijd goed, hè? Dat was je vroeger ook, Ad. Tuurlijk. Dwars. Ja. Anders deden we dit werk niet, Loek. Nee, het is waar. Maar Moest anders wezen. Ja, hoe lang kennen jullie elkaar? Ik denk ook vanaf 1978. Want ik ben toen door Jan Remijn gevraagd om in het bestuur te komen. Ja. En toen was dat natuurlijk al volop aan de gang. Nou, leuk. Ik wil zo meteen dat sfeertje wel eens even Okay. horen. Want volgens mij was dat... nou, dan hou je even naar je buurvrouw toe. Wie is dat? Ja, dit is de mooiste vrouw van de wereld. en daar ben ik nog bij getrouwd ook, zeg. Dat is toch geweldig, hè? En je verkering, Bert. Ik solliciteer me wild. Ja, maar het wil maar niet lukken. Ik kom wel aan me trekken. Vertel eens, maar is dit een klomphuwelijk? Ja, dat is echt een serieus klomphuwelijk. Nou, Ja, echt, ja. Ja, verliefd geworden in de Klomp op Loek. En ik dacht, die man, die wil ik. Dus was jij eerder verliefd op hem als jij op haar? Ja, moesten wij heel erg mijn best doen. Dan ben je keihard, hè, zoiets voorbij loopt. Je mag gewoon hard to get spelen. Ja. Maar hoe ging dat? Want zat je dan al ik wil het allemaal weten, hoor. Ik bedoel, nou, in het boek. Toen de Klomp was verhuisd van de Hoofdstraat naar hier... Ja. Toen was ik dus puber en bezoeker van... Wat was je dan? Met name... Puber, 12, 11? 16? Nee. Ik weet niet tegenwoordig. Ja, nee, 14, 15 denk ik. Ja. En toen kwamen er Soos feestjes, maar ook disco voor ons, voor de pubers. En volgens mij deden we dat op zondagmiddag of eerst op vrijdagavond. En ja, dan stond Loek achter de bar en ik dacht, jee, dat is echt wel een mooie man. Ja. Ja.
Maar Hoe verschillen jullie dan in leeftijd? en wij schillen 13 jaar. Slecht. Hey. Ja, ik moet zeggen, Zoutje wel jong. Ja, zo is Hey, het. dat, Ja, ik zie er niet uit als 45. Nee. Even rekenen hoor. Maar dat betekende wel dat je dus, dan wil je natuurlijk gelijk als hij achter de bar stond, als verkering weer natuurlijk ook ingelijfd. Ja, oké. Toen hadden we natuurlijk nog geen verkering. Als je 14 bent met een man van, wat was het dan, 32? 27 Oh, dan sorry. toch? Ja. Maar nee, ja, en wordt ja, wel pijnlijk, hè, dit Nicole wacht. en ik, een vriendin, die komt straks aan tafel. Ja, wij Ja. kwamen veel in de klomp. En we waren enthousiast en we wilden meehelpen. En ja, we hadden ook wel wat verantwoordelijkheidsgevoel. Dus we werden vrij snel in bestuur gevraagd. Dus toen zaten we met deze mannen boven te vergaderen op zolder. Leuk hè? Ja, precies. dus dan mocht je meeplannen. Dan wil ik ook nog even de vierde man aan tafel. Ja. Dat is... Dat is de Peter Remijn. Ja, dat is hem. Geef Dat eens is een- hem. dat is hem, hè? Dit is Peter Remijn. Nou, Peter, ja, de samenvatting dat voldoet natuurlijk helemaal niet. Maar Peter is de man die heel vroeg in de gaten had dat de saus dat hem zijn plek vrij moest geven aan de jongeren. En hij is de man die is begonnen met een jongerenbestuur, het allereerste jongerenbestuur. Ja. Peter, hoe ging dat? We gingen van de Hoofdstraat naar het nieuwe pand. Hier, Dat was eigenlijk dit gebouw hier. Ja, dit gebouw. Daar hadden we heel lang over gediscussieerd. En ja, ik wilde dat de klomp voort bleef bestaan. Dus moesten we verjongen. We zaten echt ja, op het einde van de Hoofdstraat naar hier. Zo bleven we met z'n drieën over. En je kon toch die organisatie niet ter ziele laten gaan met zijn Maar was input het op echt het dorp. zo nipt? Ik Je mag aan praten als je ik, het mee, hoor. ik heb het in ieder geval wel ervaren dat we actie moesten ondernemen om die generatie erop volgend het stokje door te geven. Ja, de generatie die er zat op de zolder, die wilde eigenlijk helemaal niet dat wij naar hier gingen. En daar waren er een aantal bij die ons dat nog steeds kwalijk nemen. Dat zou het volgende uur wel horen. Maar in ieder geval, wij waren zo van de club die zei van ja, dat kan niet. We moeten gewoon verjongen, echt. Ik weet dat we een keer een aantal jongeren beneden in het trefpunt bij elkaar verzameld hadden. Ja. En naar boven haalden. En toen kwamen er nog wat oudgedienden ook even langs. Die zeiden van, goh, is het crash? Ja. Ja, lullig, hè? Dat is ja, Nee, maar dat bedoel, is hier. En zo jij lang was dan niet. crash. Ja, ik was met de crash. Ja. Ja, dus, Zo lag die verhouding. ja. Dus het was echt alle noodzaak om de weg te gaan, hier naartoe te Ja, gaan. ja. En echt de jongeren de kans te geven, de jeugd. Maar eigenlijk ben jij dat dus toch gewoon zeggen van... Of Peter was wel de eerste die dat inzag en die flink op de Nou, ketting is gehaald samen. ik heb er wel eens bij Pier ruzie gehad over, dat weet ik wel. Daar heb ik nog eens een duvellast door de sausen vlogen. Ja, maar dat is muur. natuurlijk geen uitzondering. Nou, dat was toen Drink wel. nog Ja, steeds. toch wel, hè? Ja, Ja, duveldrang denk ik nog Maar- steeds. maar hè? even- ja, dat bedoel ik eigenlijk. Even discussies had hij over. Maar uiteindelijk zag Pier dat ook gewoon in. Dat moest gewoon. Klaar. En is later trouwens zelf jeugdjongerenwerker geworden. Dus weet er Absoluut. alles van. Ja, want wat dat betreft, jullie hebben natuurlijk allebei met je klompervaring zijn je in het werkzame leven natuurlijk ook hetzelfde, of je datzelfde aan doen wat je voor de klomp deed. Want jij bent echt, wat voor opleiding ben je gaan doen? Sociale Academie, Jeugd en Jongerenwerk. Je hebt binnen elkaar in de klas gezeten. Nee, dat niet. Nee, mij wel. Ik sociale academie. Jullie hebben bij elkaar in de klas Ja, gezeten. ja, ja. Zo, Ja. Maar jij hebt dus ook gewoon de opleiding gaan doen omdat je de klomp zo leuk vond. Nou, ik kreeg op een gegeven moment... ik was onderwijzer. En ik kon geen werk in Middelburg. Maar op een gegeven moment waren er te weinig leerlingen. Dus toen zeiden ze van... Ja, dan kan je nog taakverlichter worden, maar daar had ik niet zoveel zin in. En toen was net het psychiatrisch ziekenhuis in Hoes opgestart. En daar had ik een cruwagentje zitten. En die zei van, luister, je moet solliciteren, want dan kun je recreatiemedewerker worden. En toen, dat bleek dan toch een beetje op hetzelfde vlak te wezen, maar allemaal zijn we op microniveau. Hè. En bij de klomp waren we natuurlijk veel meer aan het groeien. Maar dus allemaal toen ik daar wel mee werkte, te maken, hè? toen ik daar werkte, ben ik
in de gelegenheid gesteld om ook cultureel werk te studeren aan de Sociale Academie. We doen ieder uur ook even een quizje, want het is eigenlijk onmogelijk om recht te doen aan de muziek die allemaal met de klomp te maken hebben. Dat was natuurlijk de rode draad in alle organisaties, Klompop Festival, maar hier in de Soos weer natuurlijk ook veel gemusiceerd. Peter Kempen die sprak van tevoren eventjes en toen vertelde hij ook van ja, je zat in dat oude gebouw, zat je met je neus bovenop al die artiesten, super. Maar we hebben er 3 op een rijtje gezet. Ik moet zeggen, we hebben even gesmokkeld, want van 1 konden we de live-opname niet vinden, maar ik vind het toch gewoon een prachtig nummer wat er eventjes erbij hoort. Het is dus een cover, maar je zult het wel kennen. We draaien eventjes nu 3 liedjes die met de klomp te maken hebben, een beetje in jullie periode. All the same. When you get down to it. Keep on walking, and in the end I will be there. It's easy, it suits me. Baby, you're all I want. Ik zei het, Nee, 1. Welke pik jij er gelijk uit? Gruppo Sportivo natuurlijk. Die Laatste. hebben 1 of 2 keer gespeeld? 1 keer op Klompop. Op Klompop gespeeld. Wat herinner je daar nog van? Hans van den Burg, ja. Ja, dat Veel meer en ook 2 niet. mooie meiden erbij. Ja, Prachtige dat klopt. rotzangeressen. Ja. Ja, maar je hebt toch nog een keer gespeeld met een andere band, Hans van den Burg, met Buddy Hans- Stop. Oh, Buddy, Ja, maar maar dat dat was zo heette de LP van de Ja. Gruppo Sportivo. Dat was niet... In de tijd van Buddy, ja precies. Die hebben En ik hoorde Sweet Buster als eerste. ja, dat was een leuk clipje hè, met die... Dat weet je nog, dat we die Was in dat de Sweet jeugd... Buster? Ik dacht dat Roberto Giacchetti en de scooters waren. Nee. Wacht even, heb je die ook op de... Ja. Roberto Jacuzzi. Daar konden we heel veel geld mee verdienen. Verkochte stengen. Met Roberto. 750 kaartjes verkocht en je kon achter in de zaal kon je nog voetballen. Waarom heb je die trend niet doorgezet Ja. tot Justin Bieber? Ja. Nee, we moesten al een aderlating doen, maar je kreeg op een gegeven moment het aanbod. En je wist dat er gewoon al die bakvissen op afkwamen. Dus... Kijk je nu weer naar je buurvrouw? Nee, ik kijk naar you, dat zie je toch. Dus je had gewoon een volle bak. Dat wist je zeker, dus je kon geld verdienen. Ja, maar die gasten die rekenen ook wel een mooie prijs natuurlijk voor zo'n... Ja, maar toen hebben we die aan overhouden nog, dat weet ik wel. Roberto, Ja, maar- Ketty en de scooters. Ja. Oh, dat heb ik eigenlijk niet... En weet je nog welk jaar dat was? Ik kan het opzoeken voor je. Nee, doe maar geen niet. idee. I Save the Day en zo. Dat, Ja. 85. 85. Ja, bijzonder. En die andere band, dat was Powerplay. Dat was Ja. Jan van der Meij, hè? Ja. Precies, de gitarist. Ja, Die hebben nog een keer hier gespeeld in de Klomp, op Ja, dat podium. op dit podium hier in de klomp heb Powerplay Powerplay. staan. Ja. En er zat ook die drummer nog, Herman van Boeien of zo, was dat? Nee, dat was Vitesse. Dat was Vitesse, ja. Heb je die trouwens al eens gehad? Of, Ja, in de jeugdhoeven. 78. dat was dus Herenhoek. Ja? 44, 53. Ik vind dat zo geweldig. Hè? Want ik ben dat in een Ja, maar aantal berichten Dat tegen. hebben wij ook al nog op de kaart gezet. 44, 53, hè? Nee, maar dat was dus de jeugdhoeven Herenhoek. Maar al die vieze gezichten naar Mataro. Mensen gaan gewoon... Maar wat is dat toch? Ja, wij aan Flauwekul is het. Wij aan Ja, want jij voorzitter. kwam uit Ik kom met zeer nood, grote flauwekul. Luke, Ik mag eigenlijk blij wezen dat ik bij de Soos mee mag Ja. doen. dat je hier begrijp ik. levend zit. Ja, Het is dat mijn moeder een Siernoekse was, anders had het niet gedoogd. oh ja, dat is waar. Ja. Maar dan toch wel even de vraag. Was het dan toch Judith die er uiteindelijk jou op de fiets uit Serenhoek toch uiteindelijk in Overzanden deed belanden? Judith speelde pas van de midden jaren 80. En ik was in 78 hier. In de oude Soos, de club die hier nog komt, er Ja? zaten heel veel mensen in Siernoek in de Soos. Die kwamen in de Soos, die was al opgedoekt in de jeugdhoeve en toen kwamen ze naar ons. Ja, klopt. Want het is later toch weer... Want ik ben ook wel naar concerten in de jeugdhoeve geweest... maar ik heb me eigenlijk nooit gerealiseerd dat dat ook van de Klomp was. Dat doet zeer, hè, dat ik dat Ja, zeg. dat doe je. Net zo, Ja. dat Stond toch op dat affiche. Ja, maar op de dat zegt klomp, meer over over jou als Zanden. over ons. Nee, want ik kwam van Walcheren Oh, ja. en ik ging gewoon naar de jeugdhoeve naar een concert. Ik hoor nu gewoon vanuit het publiek iemand lelijk doen over Walcheren... terwijl we daar een afspraak mee Ja, hebben. die konden er niks aan verdienen namelijk. Nee, die konden... T-shirt. Maar het deed me dan nog meer zeer dat natuurlijk het Klompopfestival in Henkensand was. Ja, nou. Nee, want dat is natuurlijk dan ook wel even een onderwerp. Ja. Wat ik ook hier wel even wil bespreken. Want jullie hebben tussen 83 en 93 niet meegemaakt dat Overzanden gewoon de eer had van het Klompopfestival. Loek?
Hoe kan dat nou? Ik kijk even naar het. Nee, ik liep stage bij de Stichting Opbouw toen. En toen kreeg ik te horen dat de nieuwe te bouwen stengen, die was verbouwd, dus uitgebreid. Er was een openingsweek en in die openingsweek konden er allerlei activiteiten georganiseerd worden. En toen liepen wij al lang rond mee in het idee van een festival, dus dat opperde ik. En dat vond de burgemeester vond dat prima. Ja, en die zei van oké, ja, dat met de klomp kan gaan doen, dan is dat goed. En dan samen met de mensen van de klomp zelf, René de Dreu, die hebben nog erbij geholpen. De bands verzameld en uiteindelijk gestart. 12 bands in 12 uur tijd. En 1 keer ook uitverkocht. Dus ja, dat was Wacht even. een vervolg. Kan je zien met wie je daar staat? Scheffel. Ja, Rob. Rob Schef, die Maar dat deed was geluid alweer in de toen, hè? tent. Dat was niet meer... Nee, dat was later weer. Dit is hoor. al, dit is al in de Ja. tent, toch? Ja. Ja, Oké, want ik kon de data niet erbij. Weet jij dat, Loek, wanneer dit was ongeveer dan? Geen idee. Maar toen had je... Ik denk Blues Festival. Nee, Klompop heeft hij al aan. Die had een Klompop Ik hoor net Nee, de Klomp Crew. 1990 waarschijnlijk. Klomp Dus, Crew. dus- Ja, dat kan. maar goed, dat was dus wat later. Maar het was een groot succes, meteen uitverkocht. En dat betekent dat je gewoon verder gaat natuurlijk. En wat voor bandjes stonden er op het eerste festival? Toen uit je hoofd even. hoor. Is dat moeilijk? Silly Ting natuurlijk. Met Peter Kemper, die gaan we straks hier en Guus meemaken. van Steenbergen. Ja. En onder andere de Serial zeker. Ja. Serial met... Dat was er is die Kort LP Dag ook Band. van gemaakt. Ja, daar is hè? die LP van gemaakt. In 1981, hè, praat je nu, hoor. Die komt die is afijn in het vorige uur zal ik maar zeggen, terechtgekomen. Dus Zapata het had je Zapata, en klopt. de De Royal Hik. Pet, de Hik en de Royal Pet Band. Oh ja, Want, Annemarie. nou vind ik dat toch even goed. In wat voor tijd leefde je? Want 83, 93, dat is ondertussen ook al een stuitje terug. Ja. Wat was eigenlijk de sfeer toen je die 384 begonnen met de klomp? Wat leefde er toen? Wat was er toen? Want dat is toch, en dat is ook de tijd dat je dit open jongerenwerkboek schreef. Dat was mijn scriptie toen. Dat flooding. Weg ermee. Maar voor die tijd heb ik een onderzoek gedaan als stageproject. En dat is de reden geweest dat dit gebouw nu de klomp heet. Maar hoe ging dat? Want ik wil dat weten. Het dorpshuis stond leeg. Maar dat zat hier. Het dorpshuis zat Het wat dorpshuis zat waar wij ook boven zaten. Ja, precies. Het oude dorpshuis. in dat donkere zoldertje. Ja, en dat was te klein. En de school die kwam in principe vrij. En toen gingen de geluiden op van, nou, dat moeten we iets mee doen als dorpshuis. En toen zeiden wij van, ja, is goed, maar dat wij ook dan. En er was hier op Dorp een hele club die zei van, nee, het Van der Beeldplein in Eindje Zand, dat ziet er ook mooi uit. Er moet hier een mooi dorpsplein komen, dus dat moet plat. En daar hebben wij toen actie tegen gevoerd. Ik deed dat onder andere door een onderzoek te doen bij de Stichting Opbouw, waar ik stage liep. Onder de jongeren in Borselen, heel de gemeente Borselen. En ja, dit kwam dus onder andere uit, nog veel meer. Maar dat er behoefte was aan een jongerenplek, een jongerencentrum of activiteitenplaats. Herinner jij je dat nog, Judith? Nou, ik weet dan inderdaad nog wel dat de Soos hier kwam. En ja, toen was ik in de leeftijd dat ik dacht van, nou, ik wil ook wel eens op stap. Maar goed, dan was het nog veilig binnen het dorp op stap. Dan mocht je eerder los dan dat je gelijk neer een goesfiets of een Seernoek. Ja. Dus ja, ik weet het nog vooral dat het hier startte. Dus echt die voorperiode, wat daaraan vooraf gegaan is en de strijd en de discussies. Ja, dat heb ik natuurlijk niet meegekregen. Ja, maar Peter, daar hebben jullie, dat is gewoon best wel pittig geweest. Ja, ik kan me wel hele heftige discussies herinneren. Met wie? Met binnen de het dorp. gemeente? Nou, de gemeente die hadden we eigenlijk vanaf het begin wel mee. Ja. Alleen we zaten een stichting dorpswelzijn hier nog op dorp. En die hadden een paar voormannen daarvan. Die wilden echt een soort van der Beeldplein met de wekelijkse ambulante handel en een centrum van een dorpshart misten ze. En daar kwamen ze met het idee van gooi de oude school maar plat. Maar wanneer heb je dan toch gewoon, zeg maar zeggen, dat het dubbeltje ten gunste van jullie omviel? Nou, ik denk dat het vooral kwam doordat ik de voorzitter goed ken. Dat was pastoor Pontenaal. Oh, de pastoor, daar hebben we hem weer. Omdat ik betrokken was bij Kinderkamp Borselen, onder andere, zat ik ook in. Kende ik hem vrij goed en zag ik hem regelmatig. Hij had wel vertrouwen in mij. En ik ken ons een paar keer mee gepraat. En die kwam er eigenlijk ook wel achter van, ja, dat is toch misschien wel goed. Ja. En toen kregen we inderdaad de wind van de gemeente mee. Ja. En ja, uiteindelijk is het goed uitgepakt. En wat betekende dat dan eigenlijk gewoon voor de jonge gasten hier in de regio? Dit stukje, tot aan die muur, dit was schoolplein. En dat is gewoon erbij getrokken en daarmee kregen we een mooie ruimte. Dat was de peuterspeelzaal. Waar nu het podium staat? Dat was een combinatie. En daardoor werd gelijk geaccepteerd in het dorp van, ja, dat is, zo moet het. Ja, maar Ad was echt, voor die tijd was een erg vooruitstrevend. Natuurlijk ook vanwege zijn functie, want die had een heel netwerk. En ook natuurlijk via de sociale academie.
Hey, zag jij waarschijnlijk hoe dat in de grote Voorbeeld, stad georganiseerd Want hier en ik zo. vind dit niet, ik vind dit niet slecht. Ik moet zeggen, ik heb het van de week met plezier gelezen. Ik bedoel, Ja, het is op van Zeer dat... gedateerd allemaal. Heel papier. Het is ja, stencil. regelafstand 3. Nee, dat was nog een beetje zoals een dekker. echte scriptie hoort Ja, te wezen, ja, Loek, dat, ja, weet jij, dat weet jij ook. Ja. Maar Ad was echt, die was toen, nu kan ik dat wat moeilijker beoordelen natuurlijk, omdat ik pas sinds vorig jaar mee samenwerk weer. Maar Ad was toen erg vasthoudend, standvastig en vooruitstrevend. Die kwam met ideeën uit de grote stad aan. En die wou groter groeien, die wou het professioneler, die wou meer volk trekken, die wou van alles. En wij zaten die als provinciaaltjes een beetje bij. Het was niet zozeer vanuit de stad, maar ik kwam natuurlijk in Breda mensen tegen van het platteland en Brabant. En die kon het weg. En op andere plekken in Zeeland. Ja. Maar wat kon daar nu dan wel? Wat kon in Brabant wel, wat hier in de zak niet kon? Eigenlijk, kijk hier een voorbeeld, het is gewoon Hilvarenbeek. Daar ken ik een aantal mensen van. Er zat ook van de Vulpoppers, zat er een paar bij mij in de klas. En die hadden de Beekse Feesten, dat was een gigantisch feest. Ja. Nou, dat is het voorbeeld voor het straatfestival wat dat Ja, betreft. ja. En die hadden het trefpunt. Ja, het trefpunt zegt het daar. Dat was hun trefpunt. Ja. Hun soos. En dat waren allemaal ook vrijwilligers die het runden. En dat is het voorbeeld natuurlijk. Kijk, in de stad had je vaak professionele mensen die over de kar gingen trekken en als projectleider werken. Dat kon je niet, dat wist ik ook wel. Dus je had het gewoon met vrijwilligers moest je dat doen. En dat, zo ben je het ook gewoon opgezet. Hè. Ja, even heel wat anders. Wat is ook met want ik durf het gewoon blind aan je te vragen. Dan weet je waar we nu naar gaan kijken. Maar wat is toch een beetje de grootste band waar je het meest trots op bent? Bobby Bird en de Funky GB's En de en de Stengen. Hey, ik vind die hoort als jij hier aan tafel Maceo zit. Parker, Pee Wee Ellis, Fred Wesley. Zet maar aan, jongens. Zet maar aan. Dat was Compleet James Brown band, hè? Alleen zonder de baas. Want dit was ook in 89 is het opgenomen. Dit speelde 2 dagen later in deze bezetting in de Steng in Eindjeszand. Klopt. Ik krijg toch kippenvel ervan? Ja, toen wel. Ja, nog niet mee hoor. Ik ben eraan gewend. Ik vind het geweldige muziek, maar op Noordzee Jazz kunnen ze ze nu niet meer betalen. Wat moest Echt, jij, ieder jaar speelt Maceo Parker nog op maar Noordzee Jazz. wat moest je dan betalen? Schijntje. 8500 gulden en een hotel. En ja, dat waren wij 18 mensen geloof ik. 18 Dus mensen. die brachten eronder in het hotel. Maar dan was je voor 10.000 gulden was je klaar. Ja. En Dat was ook... Ze kwamen binnen en dan deden 2 van die jongens die of de zaal komen inspecteren, inspeciënten op dat. Die kwamen binnen en liepen door de grote zaal. Ze zeiden van, waar is nou de grote zaal? Ik zei, oh sorry, dit is de grote zaal. Ze hadden nog nooit in zo'n zaal gespeeld, zo klein. nee, maar dit is wereldklasse. Ja. En achteraf in backstage uit het behoorlijk geknetterd in de kleedkamer. Ja, ja. Tussen de impresario Freddy Cossard, een Belg. Die Dat was met die... van Marvin Gaye. Van Marvin Gaye, Ja, die precies. jongen die had ze naar hier gehaald. En ja, die had natuurlijk op beloofd en ja, dat kwam niet helemaal uit. En dan toch nog even een vraag van... Maar dan neem je ze toch gewoon lekker mee uit eten... en dan laat je zo'n mooi walgers product... eten, of een Dat kan Zeeuws niet. product... Wat mooi Walgers kan niet. Nee, mooi. Nee, dat snap ik. Een mooi, echt product uit... Zeeland. Hey, hallo. Je neemt ze Ik toch heb- niet mee naar miniatuurs Walger of zo? Dat doe je toch niet? Maar wat bedoel, dan zeg je als dank... we zetten iets moois voor je neer. Zeker. Magnetron altijd. Echt waar? Ja. Dus die JP All-Stars, die hebben gewoon een Oh. ding en dan... Kun je nog eens een... Nee, maar volgens mij hebben we er altijd lekker voor gekookt voor Nee, al die toen- artiesten. ja, Vanaf dat begin klopt. af aan. Nee, al. maar dat kon niet in de Stengen nog. Nee, toen konden we niet koken. Nee. Nee, maar dan deden we toch opwarmen. Ja, Dat was precies. wel heel snel. Nou. Ja, maar niet zo kant-en-klaar, maar echt bereid. De grootste saxofonist ter wereld, hè, die Maceo Parker. Die heeft gewoon een magnetronhapje in de stengel staan. Ja, Maar schaam je dan nu nog achteraf? dat je- achteraf wel, ja. Want nu doen we het veel beter, hoor. Ja. Ja. Was er echt een cateringploeg. Waar ook wel eens een applausje voor wezen van de klomp. Ja, zeker Ja, weten. oké. Ja. Dat doen ze wel, hè? Dat is schade en schande voor je wijs, Ja, hè? ik wil eventjes naar
een filmpje. We hebben ook wat mensen gevraagd. En een van de mensen waar we van de week langs geweest zijn, daar gaan we nu naar kijken. Ik ben Luciaan Voet. Ik ben toen ik een jaar of 17 was, heb ik voor het eerst kennis gemaakt met de klomp. Dat was in het oude gebouwtje nog, waar de fysiotherapeut ook een tijd gezeten heeft, op het zoldertje. En daar heb ik toch heel veel zaterdagavonden en misschien ook wel zondagen heb ik daar doorgebracht. Wat is een van de mooiste herinneringen die je daaraan hebt nog? Aan de oude Soos, of aan de Soos? Ja, dat is Paulus. Dat is Paulus. Hier, deze. Dat is mijn mooiste herinnering. En een blijvende herinnering. Ja, wij hebben elkaar daar ook ontmoet. Ja. Nou, nee, Kikiris hebben we elkaar ontmoet. Ik zat meer in het keukentje te blowen en zulke soort dingen. Ik heb nooit gebloot. Nee. Maar gebeurde dat daar? Nee, dat wist je natuurlijk nog niet. Maar dat gebeurde daar wel. Ja, ik heb daar toch ook wel heel veel mensen leren kennen. En van daaruit ben ik dus ook betrokken geraakt met kinderkamp, denk ik. Kinderkamp Borselen. Alhoewel ik zelf als kind ook meeging naar kinderkamp Borselen. Met een heleboel mensen die op de Soos kwamen. Bijvoorbeeld Jan Koopman of Ad Boman. Of die waren ook wel betrokken bij het kinderkamp. Ook onze kinderen die gaan er ook weer naartoe. En ik vind dat vind ik heel leuk. Leuk, hè? Ja, leuk. En dan zijn er toch heel wat liefdesperikelen. Nou, hè? hebben zich daar afgespeeld. We gaan hier niet in Ja. detail over door natuurlijk. Nou ja, had hij zijn vrouw er ook leren kennen, toch? Ja. Wat een Rio. Klopt. Ja, en Jiep Peter en Carolien. Klomp op. Klomp op. Ja, nu wij wat aan tafel. Dat is de functie van een soos. Ja. Ja, maar ik had ook gehoord, uiteindelijk moet dat natuurlijk over een uur eerder maar op dat zoldertje waar je zaten. Daar was het niet voor niks natuurlijk altijd zo vreselijk donker. Dat hoor ik zelfs ik heb een wethouder gesproken en die zei, als het eens wat lichter geweest was, dan was het als gemeente een stuk makkelijker overheen staan. Nee, Wat was dat daar toch? is gewoon de basis Ik ken die gelegd voor de wethouder. hedendaagse klomp. Zo kan je het ook zien. Ja, dat heb je flink vruchtbaar aangepakt. Kijk. Maar dat, ja nee, top, maar goed. Dit was in ieder geval Luciaan. Leuk dat ze bij. Straks hebben we nog een filmpje. Toch dan eens eventjes, want dat vind ik dan misschien toch wel eens even leuk om met Judith eens even te bespreken. Want hoe zie jij je taak eigenlijk nu voor de klompen? Wat is voor jou een beetje de rode draad? Ja, nou ja, wij waren natuurlijk vanaf het moment dat ze hier zaten, waren wij erbij betrokken. Vooral Nicole en ik. En wij deden ook vrij snel in het buddy-schema mee. En wij hadden dan een goede verdeling, want Nicole die was vrij snel de DJ. En die ook heel erg veel verstand van muziek. Die kan bijvoorbeeld Wessel opnoemen welke beetjes dat ben en ik er niet. Ja, dat was inderdaad in de begintijd. Nou, Ja. toen werd die foto gemaakt door de PZC, dat weet ik nog. En wij moesten van achter. En toen was ik dus verliefd op Loek, maar Loek wist dat nog niet echt. En toen dacht ik, nou Maar jij weet staat je, linksachter. En, nee, ik zit. Of wacht, oh jij zit. Achter. Ja, Oh, achter hem. ja, en toen dacht ik, als ze nou afdrukken, dan leg ik gauw mijn hand op zijn... En dat deed ik. En Oh, ja, dat- zo stond ik in de krant. Dat is toch lief. En Dat toen is dacht toch je nog lief, eens hè? vragen, wat doe jij Wat daar? was dat? Geweldig, hè? Geweldig. Ja. Hoe lang heeft het nog geduurd voordat er een coming-out was? Geen idee. Oh, dat weet ik niet. Maar dat is op zich niet belangrijk. Maar nou, ja, wij deden heel vaak buddies. En ik was iemand van, nou, dan was het, liep het een beetje tegen zijn eind. En dan dacht ik, oh, we hebben een vroegertje, 11:30 of zo, weet je. En ja, dan kwam de kantine nog binnen, alle Ja. voetballers. Ja, ja, En ja. dan ging Nicole opleven. Die dacht, oh. En ik dacht, oh nee. Dus ja, dat was het verschil wel een beetje tussen ons. Maar ja, je maakt van alles mee. We hadden filmavonden, we hadden kindertheater. Vond ik echt heel leuk. Al die kleine kindjes en in de pauze plassen. En ja, de moeder kwijt en Dat vond je heimwee. leuk, En, ja. ja, dat vond ik geweldig. Ja, ja dat Moeder was je... En inderdaad, ja... Maar sport ook nog even. Want heb jij gevolleybald ook? ja, ik heb ook gevolleybald. Ja. Want alles kon Maar natuurlijk. dat was inderdaad een wat oude dame, of een damesteam. En toen heeft Loek inderdaad gezegd van, goh, we gaan ook met de jongere gasten gaan we ook volleyballen. Dus wij waren een soort B-elftalletje.
Ik wil nog even een paar foto's gewoon bekijken, want we zijn toch lekker bezig. Even een foto, reageer er eens op. Wat was dit? Wie kan er wat zinnigs over zeggen? Feest hier in de Klomp. Een feest? Hollywood Maar dat was dat hier in de Klomp? Ja? Zo, dat was geen flauwekul. Nee, Ja. weet ik. Maar wat Hollywoodfeest, maar hoe zag dat eruit? Zo. Ja, sorry. Ja, dat was Nee, gewoon- sorry, dit is een plat plaatje. Ja, Nou, sorry. dit komt uit het fotoboek. Dat er is nog veel meer te zien. Neem hem ook op in het boek. Ja, Maar het is, iedereen was verkleed als filmster. En ja, dat is... Ja. Maar hoe was jij dan, Loek? Ik kwam Ja, ik voor sta de- erop. als, Ik ben Ja, die met die ober daar rare achterin met die pruik. Oh, je bent de bril. ober. Ja. En Peter, zat jij erop? ik zie het minder zelf niet. Irma zie ik zitten. Ja, het was op een gegeven moment ook de uitdaging van hoe kleden we de soos zo om dat je de soos niet meer ziet, maar dan gewoon alles in het thema. En dat was eigenlijk de grootste sport. Dus we waren weken bezig voor 1 avond of 1 middag. Ja. Ja, want wij zagen nog een keer een foto van jou in het begin. Ja. Dat je in zo'n strandstoel zat. Was het Dat dan was hier ook ook zo'n gewoon feest. echt strand? Ik bedoel, Ja. hoe ver ging je dan om dan... Zand erin. Ja, daar lag Maar er wel hoeveel- zand Er in. lag er ook Ah. gewoon een paar cruwaantjes zand. En, Een paar cup. Kom. paar kuub. Gewoon een paar cup erin. Maar dat is dan voor een feestje van 1 avond. Even een paar kuub zand erin. Dat moet er dan de volgende dag weer uit. Of Maar dat Ja, was maar- ook gewoon een reunie. Je zag iedereen weer op die feesten verschijnen. Dat was super. Ja, maar zoals Judith zei, je had er weken had je daar plezier aan. Aan de En, voorbereiding. en Ja. aan de voorbereiding. En me allemaal opbouwen. En met name Peter, zijn vriendin, Carolien. Die was er heel creatief in en die had allerlei leuke ideeën. En dan kleedden we dat aan. En dan was de climax de avond zelf. En dan moest je ook een beetje afwachten hoeveel mensen naar er kwamen. Maar als het dan zo druk was, ja, dat was hartstikke leuk. Ja. Joh. Maar ik kan me wel herinneren dat was denk ik bij die Hollywood Party. Toen gingen dan bekende sterren moesten daar komen. En toen kwam er iemand als Jezus me in de oren kroot met bloed over zijn bak. Dus helemaal, echt, ik lag helemaal dubbel. Charlie Chaplin zat er ook tussen. Ja. Hey, we gaan even naar de volgende foto. Oh. Ja, dat is dus die volleybal. Dat was dus het jongere elftal van... Het recreante. Hey, Ja. noem de namen eens even. Van linksboven is- Monique Korstanje links Boven. boven. En dan Nicole. En dan mijn zus Desiree en Brigitte, een vriendin van deze. Tessa Ruiter, ook een vriendin van Desiree. En onderin Monica, met dat opgestoken haar, rentmeester. En de andere ben ik. Kijk. Dus wij waren... En we speelde je kregen met je... training van Loek. Ja. Ja, dus dat ik weer goed. Ik wou vragen, scoorde je dan een beetje met dat team? Maar in dit verband misschien niet. Ja, punten. Punten. Ja, nee, maar tegen wie speelde je dan? Ja, ik weet niet, we deden wel iets van competitie, toch? Of? In Heikensand. Ja, ik weet Was het de niet meer bedrijfscompetitie. En dan deden we op vrijdagavond gingen we daar naartoe. En ze hadden toch nog een hele dobber aan ons. We konden niet zo goed aanvallen, want we hadden niet zoveel lengte. Maar verdedigend stonden die meiden hun mannetjes. Zullen we zeggen. Ja, leuk zeg. Ja, ja. Even kijken, ook nog heen. Ja, ik ben ook benieuwd wat er gaat komen, maar jullie moeten maar vertellen wat het... Ha, Wie is dit? Oh, dat is dat weet ik toevallig zelf. Die komt uit Maxine mijn- Howard, of niet? Ja, de Maxine Howard en de Rhythm and Blues Explosion. Ja, Ah, ja. oké. Een Amerikaans-Duitse band. Wat zag dat mens eruit, zeg? Wat had die nou? Maar zingen, Ja, en die gast die daarbij staat. Ja. Is dat een Ja, wie is vrijwilliger? ook Of? weer? Nee. Ik denk het publiekje, man. Het was in 1990. Is die er toevallig? Ik zou geen... Nou ja, je weet het niet, maar wat... Dit is dan wel in de stengen. ja, dat is in de stengen. Maar ze kon zingen, dat was onvoorstelbaar. Het volle borst. Ja. Tun. Ten. Ja, Ja, ik zei geen BH aan, zo te zien. Nee, maar dat dat was is een toen... maar dat was in die titel dominante niet. tante. Het was wel ze wist wel wat ze wou, hè? Ja. Ja, precies. Dus dat was dan in ieder geval op klomp op in de stengen nog. Maar ja, dat hoort allemaal bij het verleden van hier, hè? Ja, klopt. Dat is toch ongelooflijk. Eens even kijken, toch een beetje in de sfeer van 83, 93. Dus de volleybal, de themafeesten. Maar hoe is het dan toch? Want we hebben natuurlijk een grapje over gemaakt over al die vrijwilligers. Ja. Maar ja, hoe ging dat? Hoe moest je die werven? Of was het echt gewoon het team sterk genoeg om alles te kunnen dragen? Nou, het is wat Peter er net ook zei. Van, nou, we gingen over van de zolder naar hier in 1985. En er was maar gewoon een heel klein stukje bestuur meer over. Ja. Dus we moesten eigenlijk gewoon een nieuwe start maken. En dan waren we blij dat er wat jonge meiden bij kwamen. Kijk, je had net die foto gezien. En Marcel Rentmeester kwam erbij. En Wilfred Wilfred. van der Dries, die hebben we net ook op Jolanda. de foto gezien. Jolanda Rentmeester. Jacqueline Feiter later. Later ook. Ja. Ja. Dus dat was gewoon aanpoten met de mensen die je had.
Want als ik natuurlijk gewoon nu kijk, ik bedoel, als je ziet hoe een klomp opgedragen wordt door bijna honderden vrijwilligers. Dan heb je misschien wel eens even gedacht van hallo, is dit het mij nog wel waard? Hoe bedoel je dat? Nou, als dat bijna niet, dan moet je alles zelf doen. Dan ben je Dan moet je alles zelf doen. Ja, maar we waren toch vonden we dat we Delen. door moesten gaan. Gewoon, wat zei jij laatst had? Van gewoon je poot stijf houden en bikkelen. Ja, leuk. Bikkelen. Toen wisten we nog niet dat er nu 150 vrijwilligers zijn. Hè? Ja. Toen waren we met 10 al genoeg, vonden we het prima. Ja, Maar, precies. Nou, het was met name ook weer voor de activiteit zelf. We hadden altijd wel voldoende vrijwilligers, maar het vergaderen en achter advertenties aan. En nou, dat was echt zo'n zware dobbers. En dan moest je dat toch met een klein groepje doen. Ja. Dus dat, Ja, en dat straatfestival, daar hadden we eigenlijk nauwelijks geld voor. Ik weet niet, weet je nu hoeveel geld we ervoor hadden? Nee, weet ik niet meer. Dat Ik was weet binnen wel niks. Dat 1 keer echt verregend is en dat dan zit je veroorzaakt gelijk, 3 jaar in het 3 jaar. straatfestival. Ja. Ja. En eigenlijk is dat de oorzaak geweest dat Klomp op aan straatfestival gekoppeld weer. ja. Want vroeger was dat Blues straatfestival Ja. in september. Ja. Hey, zometeen gaan we naar een optreden van de Duke Joints. Kijken 2 mannen van de Duke Joints, in ieder geval Peter Kempen erbij. En voordat die gaan spelen, gaan we eerst nog even naar een filmpje kijken en daarna de Duke Joints. Oké. Goeiedag, mijn naam is Jan Koopman en ik presenteer Klompop en een straatfestival. Deze map heb ik eigenlijk altijd bij me. En iedereen kent die ook als ik daarachter backstage loop. Maar als ik het podium opkom heb ik altijd deze map in mijn handen. Er zitten mijn aantekeningen in. Want ik werk van tevoren al een beetje uit van wat ga ik zeggen over een band. Dus dan vind je hier de aantekeningen. Maar het kunnen ook de kentekens zijn van auto's die verkeerd geparkeerd staan. Ik ben er begonnen ooit met een band die heet Carbazol. Dat was reggae en salsa. Ik heb er met B-Sharp heb ik er gespeeld, samen met Peter Wessel, Alex van Houtegem, Archie Veldbrugge, Jacqueline van den Berg. Ik heb er nog met Baby Bruce heb ik er gespeeld, dus ja, heb ik ook nog mee gespeeld. Op het moment dat je het podium opgaat, dan toch de adrenaline er even van, oké, nou moet het. Er staan daar mensen en je moet je verhaal vertellen. Ik improviseer altijd, ik bedoel, ik heb wel een aantal aantekeningen, maar uiteindelijk als ik daar sta, dan ga ik praten. Dus er zit altijd wat spanning op. Ze weten op een of andere manier steeds weer nieuwe muziek en nieuwe stromingen in het programma te krijgen. En toch alle mensen op Hemelsvaartdag naar dat sportveld te krijgen. Ja, vind ik geweldig. Nou, bijvoorbeeld hier Christel, was 2011, erbij geschreven. Soms is het zo leuk om presentator te zijn en iemand te mogen aankondigen als deze. Ik kijk hiernaar uit. Nou, dat is toch een mooie? Super. En dat was ook hartstikke goed. Alvast een daverend applaus voor 2 heren die hier zitten, de Duke Joints. Hartelijk dank. Ho, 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 ho. Niet te gretig. Hey Peter, Peter Kempen natuurlijk, eindelijk drum. Ik wist helemaal niet dat je gitaar kon spelen. Nou ja, dat zal straks blijken. Hey, hoe is het met de Duke Joints? Ja, goed. We gaan inmiddels 30 jaar in, dus dat is een goede zaak. En wat zijn jouw herinneringen aan de klomp en aan Klompop? Nou ja, eerste herinnering natuurlijk toch wel binnen 40 jaar geleden, iets minder dan 40 jaar geleden in de bovenzaal en zo. En prachtig, met name folkconcerten beleefd. Stemmen voor de heest Gary Lockren uit Engeland. Dat was wel ongelooflijk. Echt een singer-songwriter. En zit iedereen echt vooraan. Op 5 centimeter van Gary Lockren. En prachtig concerten beleefd, absoluut. Ja. Leg je daar ook op toch een beetje jouw basis? Absoluut, tuurlijk. De basis ligt natuurlijk ook bij ons op het dorp, qua Namme in de Kroon. En veel van dat soort podiums natuurlijk. Ja, want de Klomp is natuurlijk Soos de Klomp, maar was vroeger ook het Bluesfestival en Klompop. En dat was dan in de Stengen. Dat Bluesfestival is eigenlijk, heb jij eigenlijk gewoon een beetje je over ontfermd? Ja, nou ja, dat is natuurlijk een rood woord. Ik bedoel, Klompop was natuurlijk al een instituut natuurlijk toen in de Stengen en Eikersond. En er waren natuurlijk altijd van de partij. En toen is de Klomp natuurlijk het Bluesfestival daarnaast begonnen. Nou ja, dat is een jaar of zes hebben ze dat volgehouden geloof ik. En toen was de stekker op denk ik en zoiets. En toen hebben we besloten om dat in Quainham op te zetten.
Dat is eigenlijk het verhaal. Ja, maar het is toch perfect opgelost zo, want we hebben natuurlijk Hemelvaartsdag en de zondag daarna altijd het Klompopfestival en hebben we natuurlijk het Straatfestival. Een heleboel dingen in de Klomp en lekker op Kwedamme, want dat is natuurlijk ook een groot succes geworden. Absoluut, absoluut. Dat is eigenlijk een verbazingwekkend groot succes geworden. Ik bedoel, mensen komen uit half Europa en ja, de prijs is ons erg gelukkig mee natuurlijk. Ja. Hey, nog eventjes, je gaat nu 3 nummers spelen. Wie is dat? Dat is derde koorbezoek van onze band, van de Duke Joints. En we hadden eigenlijk het eerste plan om een beetje een soort duo met Guus van Steenbergen. Dus had ik voor de Duke Joints hebben we 10 jaar Silly Thing gehad. En hadden we toen de tijd met de Klomp nog een eigen voetbalteam. En daar zat je in, hè? En daar zat ik in natuurlijk. Ik was topscorer. Nou, dat is wel een leuk verhaal. Maar goed, jullie hebben gewoon lekker gevoetbald gewoon voor de Klomp en gescoord. Absoluut, nee, dat was erg leuk, ja. En Silly Thing, ja, gaan we zo nog een nummer van Silly Thing horen? Of, Dat denk ik niet. Die kan die grepen niet meer. Nou, ik ken die hele band niet, dus... Nee, maar dat had kunnen zijn dat hij dat wou, maar dat gaat hem niet worden, Peter. Nee, dat gaat hem niet worden, nee. Hey, geef ze een enorm applaus. In kleine bezitting, maar hier zijn de Duke Joints! Ja, hey, hartelijk dank. Misschien mogen we wat meer handen geklapt worden in de Klomp. I'm not the one, don't know what to do. Look, oh, I ought to get a joint of kangaroo. I need a mojo hand. Mojo hand. Listen, I people search on the land. I need a mojo hand. Yes, I'm the one, don't know what to do. Keep my phone and a joint of kangaroo. I need a mojo hand. Mojo hand. Listen, our people search on the land. I need a mojo hand. Yeah, come on. Ook derde man. Op de basgitaar geven we op derde koorbezoek. Luke, stay forward, never look back. I need a mojo hand. A mojo hand. Yeah, listen, our people search all the land. I need a mojo hand. All right. Jongens, bedankt! Hey! De Duke Joints en Peter Kemp en Danny Kurpershoek, die speelden hier live natuurlijk. En de andere uren die we nog zijn, komen ook nog Raccoon spelen vandaag. En ook nog Surrender, die gaat nog spelen. En natuurlijk de mannen van, ja, god, het gaat zo snel allemaal. Kees Schipper, sorry. Kees, als je dat ziet, mijn excuses. Ondertussen, Loek, is er iemand anders naast je? Dat is onwennig voor me, onwennig voor je, lijkt me. Nee, helemaal niet. Wie zit er naast je? Dat is Nicole Boman. Nicole Boman. Ja. En ja, stel haar eens even voor. Nou, Nicole is met Judith begonnen om in de klompbestuur gekomen. En ja, sindsdien laat ze de klomp nooit meer los. Die is met name 's avonds heel laat nog aanwezig om te helpen. En actief. Vul dat eens aan. Ja, ik denk dat dat klopt. Maar jij beleeft echt, want dat is natuurlijk iets wat boveneel die klomp hangt. Hard werken, maar ontiegelijk veel lol. Ja, vooral het plezier, daar geniet ik echt volop van. Ieder jaar leef je weer naar Klomp op toe en je zit met z'n allen, neem je het gewoon 2 weken vrij. Wie je dat?
Ja, dat ben ik. Ja, dat klopt. Lekker opgeschoten. Lang geleden, ja, lang kapsel, geleden. ja. Weet je nog wanneer dat was? Ik moet zelf ook even kijken. Toen de vlag nog niet kwijt was. Wat? Ja. Wat zeg je? Toen die vlag nog niet Toen die kwijt was. vlag nog niet kwijt was. Oh, Ik die heb- vlag. Ik heb Je die kijkt vlag- dan ik heb die vlag met de hand geschilderd en die is kwijt. Echt waar? Ja, Maar wat zou die kunnen zijn? Geen idee. niemand weet het. Geen idee. Dat is een collectors item. Ja. Die ligt ergens eigenlijk op. wel, toch? Ligt die niet bij Pontenagel familie? Nee, dat is dol. Die was al een Komt er nou al even af? Nee, dat denk ik niet. Nicole, wat is voor jou de klomp? We hebben het nu natuurlijk over 1983 en 1993. Ja. In die tijd, want we hoorden natuurlijk van mevrouw meneer. Ja, mooi hè? Ik moet oppassen. Ja. Maar dat, in die tijd maakten jullie, zou ik maar zeggen, met jullie vrouwelijke charmes de hele boel onveilig. Ja, ik ben met Judith al bevriend vanaf de kleuterschool. En dat is nog steeds zo. En ja, op een gegeven moment dan ben je 13, 14 en dan weet je wel interessant van wat gebeurt er in de klomp. En toen kwam het hier. Daarvoor in de oude soos zijn we ook wel eens naar activiteiten geweest. Maar dan vond ik toch altijd wel een beetje een donker hol, zeg maar. Zo van, wat gebeurt daar allemaal? Oh? Ja, dat was zo'n soort sfeertje waar je eigenlijk niet zo goed wist wat daar nou allemaal gebeurde. Maar, en hoe oud was je dan? Ja, 13, 14. Gelukkig dat je dat dan nog niet beseft. Nee, dat klopt. Nee, want stel Nee. je toch voor... Nee, en toen kwam de klomp natuurlijk naar hier. En toen werden we eigenlijk al heel snel een beetje ingelijfd in het bestuur. En dan begon dus met een bardienstje. En je kwam naar de disco en je ging naar de film. En, ja, en op die manier werden we al vrij snel in het bestuur ook gevraagd. Maar, Ja. want dat zag je dan wel zitten. Want Ja. jullie kwamen dan, dat heb ik aan jullie ook natuurlijk kunnen vragen, maar Goes was geen optie meer om te gaan stappen. Ben je wel eens een keer buiten over Zanden geweest? Ja, ik ben redelijk bereisd, dus ik denk het wel. Ja? Ja, Ik ja, vraag, ja. maar Ja. meer gewoon in de weekenden? Of ging je dan Ja, nou, we gingen het weekend. Ah, god, ik ben echt op heel veel plekken geweest. Baar bijvoorbeeld, in Serenhoek? 43, Zo, 46. 43, 44, 53 ben ik ook geweest, ja. Maar ook naar Braschaat en maar wat ging je daar dan Essen. doen? Ja, daar ging ook meer een groepje stappen. Ja. Maar vanuit de klomp ook weer? Nee. Dat was echt meer andere vriendengroep. Ja, dus en dan kreeg je geen ruzie of zo, dat ze dat niet goed Nee, vonden? natuurlijk niet. Nee, ik ging eigenlijk overal als vrijdag, zaterdag, zondag. Dan probeerde je zoveel mogelijk op stap te gaan. Ja. En ben je ook nog bij het festival en bij de verdere organisatie van de klomp betrokken? Ja, toen natuurlijk het Bluesfestival op Overzanden kwam, toen zaten wij ook in het bestuur. Het Bluesfestival en het Paardfestival. Ja, daar hebben we ook gewoon hele mooie herinneringen aan. En ook echt veel lol. Maar ook gewoon die dieptepunten van die windhoos. Dat weet ik nog heel erg goed hoe dat... Ja, dat is natuurlijk ook, maar dat was... Ja, vertel dat eens, want dat was het Bluesfestival. Dus Ja. dat was op het... bij de bejaarden. Bij het wanneer er grasveld. was ook al daar op gas zat, Ja. daar stond er ook Ja. een bizarre verhaal. Dat je natuurlijk gewoon bovenop die bejaarden toestanden gewoon Ja. zo'n bluesfestival organiseert. Ja, fantastisch. Mijn oma die woonde daar en die vond het helemaal geweldig. Die zat een hele dag in de stoel voor het raam om te kijken van wat voor publiek daar allemaal langskwam. Met punkkapsels en Ja? make-up en rare jassen. En Oh, dat is die foto van die windhoos. ja, Dat is ja, Peter. ja. Dat is Peter, heb jij, Peter. En wie is dan die Ko. hippie? Oh, Dat is koken. Ja, die hippie, dat is Ko. Ja. En die kisten waren van je vader. Ja, mijn vader zat op de tractor toen met Maar- de kisten. maar dat was dus een windhoos, want Ja. we hoorden dat eerder ook al in een van de afleveringen van John Schets, die natuurlijk als tent. Ja. Maar die windhoos, dat was toch zo plaatselijk? Ja, dat was denk ik 1,20 meter breed en die kwam precies over Overzanden. En toen is de tent, zeg maar, het was toen nog met een palenconstructie. En de tent is opgelicht en de palen die zijn eruit gevallen. En die kwamen zeg maar schots en scheef door het tentzeil, staken die erdoor. Dus het was gelijk grote paniek. Zo van, ja, hoe moeten we dat nou oplossen? En mijn pa die zat bij de brandweer en die waren aan de Hoofdstraat bezig om bomen in stukken te zagen. Dus toen ben ik er als een debiel naartoe gefietst. Ik zei, pa, je moet nu komen. Ja. En toen heeft hij alles neergegooid. Toen is hij naar huis gegaan om de tractor en de kuubkisten, zou ik maar zeggen. Ja, En want toen hebben Peter, stond dan jij duw- dan niet gevaarlijk? Wie nam de Ja. leiding, hè? Die nam Die nam gelijk het heft in handen. Die zei iedereen, je smoel houden en zo doen we het. Ja? Ja. Nee, maar dat was echt een klusje voor Pirio. Dat was gewoon een waaghals. Die zei, ik doe het wel. Hup, omhoog. En het ging allemaal zo, weet je. Maar je hoort dus nu Pukkelpop, waar eigenlijk zoiets ook over geraast wordt. Ja. Er is zo'n festival in Ja, maar dit was in de voorbereiding. Nee, dat was in de opbouw, hè? Oh, dat was nog in de net opbouw. Nee. Maar de meerderheid, we waren daar bezig aan het opbouwen. Toen kwam die windhoos. Nou,
ongelooflijk, want die stalen staanders van de zijkant, die buizen waar alles in zat, dat was opgelegd. En die vlogen echt als luciferstokjes door de lucht. En op dat moment. Zo gewoon, daar stond je op te kijken. Er stond op te kijken. Je ziet het ja. voor je. En de meerderheid van de club zei, Atti kwam gelijk van, een alternatief. We gaan naar Heinkensand. Laat maar gaan. Ja? Ja, Nou, ik ben ook, terwijl zij bezig waren, ben ik gebellen. Meentje zand of wat free was. De stengen. Ja, je moet wel wat weten dat het niet kan. Ja, natuurlijk. Echt, dat is de Maar nood. dit is gelukkig allemaal opgelost. De hoofdmast die zat naast het ringgat. Dus toen kwam ik op het idee met kubkisten van Nicole de Vader gewoon de boel lichten. En dan kijken of we die paal op zijn plek kan krijgen. En met iemand als John Schets erbij, die is zo sterk als een beer, lukte dat natuurlijk. Ja, maar dat is dus toch. Maar dat zijn wel de avonturen natuurlijk waar je die horen bij het verhaal van de klomp. Ja, het was geweldig. Nou. Het was echt geweldig. Op dat moment ontstond er zo'n energie. Ja. En iedereen die hielp mee. Ja, Je was als steen kapot voordat er nog maar 1 muzieknoot gespeeld was. Ja. Maar het was geweldig, Bert, echt waar. Ja, Zo heb ik het ervaren dan. En dat is gewoon Overzanden, want dat is dus de samenhorigheid van Overzanden. Want iedereen komt dan gewoon helpen. En je hebt dat nodig en je hebt dat nodig en iedereen komt. En het wordt gewoon geregeld. Ja, en dan denk ik, dat is Overzanden. En ik had zo waar als bevestiging van het feit dat we aan goede dingen bezig waren. Ja. Gewaardeerd weer. Formuleer dat is de goede. Zo'n Blues en Straatfestival, dat werd gewoon door het hele dorp gewoon gedragen. Ja, dus dat stond als een huis gewoon in de gemeenschap. Nou heeft het dan toch dat illegale plakken, dat zeiden straks al. Daar kan Nicole nog iets. Ja, misschien moet jij daar eens wat over vertellen. Ik ben bij ze een paar keer opgepakt, ja. Nee, maar dan hing je dus. Nee, ja, ik ben een keer met. Ik ging vaak met Peter plakken en ik ging vaak met Judith en Luc plakken. En toen ging ik met Judith en Luc plakken. En Luc die zei van, plak je even een affiche op dat elektriciteitskastje. Dus ik met mijn emmertje en mijn postertje en ik plak hem op. En de politie stond kennelijk om de hoek. Die kwam met scheuren, met piepende banden en het was gelijk ik weer opgepakt, in de auto gezet. Echt waar? Affiche mee in de koffer en zo scheuren ze weg. En hun zat in de auto zo van, wat gebeurt hier? En ja, vervolgens zat ik op het politiebureau en toen zijn jullie op een gegeven moment ook naar het politiebureau gekomen. Ja, solidariteit. Ja. En waar was dat politiebureau dan? Ja, dat was op Walcheren, zou ik maar zeggen. Ik heb nu een soort van plaatsvervangende schaamte. Ja, terecht. Maar de keer daarna hebben toen Peter en ik nog een keer wraak genomen. Want toen zei Peter van, nu met het politiebureau ervoor plakken we het helemaal stiefvol. En toen was ik bij Peter op zijn schouder als zo'n rolbord. En dan helemaal afgesproken van, als ze nu komen, hier en die kant op en ik er aan die kant op. En dan zien we elkaar daar. Dus ja, dan gingen we even wraak nemen voor het politiebureau. En dan werd dat helemaal stiefvol plakt. En dan rennen we alle kanten op. Maar dat was dat politiebureau in Middelburg? Ja. En dan Pier in die nauwe kadet, zeker in die nauwe auto. Ja, heb ik nog eens een ongelukje gehad, Peter, weet je nog? Ja? Oh ja? Ja, weet je niet meer? Vertel eens dan. Ja, met je Opeltje. Toen reed je weer in een straat en toen zei Peter ineens, godver, dat is een goede plak. En die op de rem en volle bak achteruit. Reed bovenop zo'n oud vrouwtje met haar auto. Toen hebben ze nog een middagje schadeformulieren invullen. Maar dat wordt dus allemaal, Peter is trouwens weer voor de rechter geweest, daarvoor. Dit moet voorkomen. Ik werd gepakt in Goes op een gegeven moment en ik zag de politie komen en ik gooide vlug mijn plakwast in de sloot. En ik had kennissen in Middelburg die voor Loesje plakten. En die waren gaan procederen tegen de staat over... je hebt de vrijheid van meningsuiting, zowel in het gesproken woord als in het plakken in het openbaar van het openbare schrift. En toen heb ik die procedure van Loesje opgepakt. En dat resulteerde erin dat Goes op een gegeven moment van die plakzuilen weg moest zetten. Want er moest ruimte gecreëerd worden om jij ook... te danken. Ja. Nou, want dat klom. Ja, dat klopt. Dus, ja. En ik was op dat moment in de positie dat ik kon procederen... omdat als je geen poen hebt, dan kon je dat nog gratis. Hè? Prodeo is dat, ja. We zijn het al een beetje tegen 1993 aan. Het einde van de eerste 20 jaar de klomp. Dat klinkt eigenlijk toch al best wel groot, hè, als je erover nadenkt. Maar hoe was het zo'n beetje in 1990, 1992, Ad? Had je toen wel je doel bereikt voor dat moment? Of, Ik denk rond 1990 liep in ieder geval wat de klomp op betreft, was het hoogtepunt. Wat was het hoogtepunt? Fatal Flowers was uitverkocht in die jaren. En daarna werd het alleen maar wat minder. En eigenlijk kwamen we er toen achter van, dat in de Stengen, dat loopt toch niet echt lekker. En tegelijkertijd waren we bezig al met het Blues en Straatfestival hier op Overzanden. Daar je gewoon
Wij ooit een wijze les gehad, Loek en ik, van coach Van Dijk van Brood. Die zei van, betuurt betalen, je moet een tent doen. Gewoon in een tent. En kroep in de roes. Dan verdien je geld. Ja. Dat was echt, dat is nu de manager van Anouk, hè? Wij verdienen dus gewoon geld voor de stengen. Ja, En dat konden we dus gewoon zelf ook verdienen. En dat hadden we inmiddels ook al ervaren. Ja. Maar hoe krijg je dan je tent in Overzanden? Want dan moet je dus, ja goed, je hebt je adressen wel, maar zat er een gemeenschap daarop te wachten? Of ja, misschien wel. Dat het Blues Straatfestival al. En dat moesten we toen stoppen, omdat het Straatfestival een keer totaal verregend is. En we een enorm tekort hadden. Toen hebben we 3 jaar geen straatfestival gehad. En toen hebben we 1 aan elkaar geknoopt van, oké, dan klomp op en het straatfestival bij elkaar in een weekend. En toen hebben we dat rond Hemelvaart gedaan. En dat is vanaf dat moment een groot succes geworden. Ja, 95. Ja, ik zit toch ook nog met één dingetje, want dat wil ik eigenlijk ook wel eens aan jou vragen. Ik heb begrepen ook dat je toch nog wel eens een keer met de belasting en dat soort dingen, dat die op een moment zo veranderde dat het daardoor eigenlijk onmogelijk gemaakt werd. Hoe was eigenlijk jullie verhouding eigenlijk daarmee? Ik bedoel, ook met bier heb je toch ook nog een keer een boete gehad omdat er een 16-jarige of zo wat dronk? Wat hier natuurlijk gewoon normaal de zaak van de wereld is. Dat we daar een boete voor kregen, hebben we wel voor gewaarschuwd. Ja. Maar in ieder geval met de Belastingdienst kregen we op een gegeven moment een conflict. Omdat we gewoon alle bonnetjes en contracten en zo moesten aanleveren. En die waren niet altijd compleet. Wij waren er niet zo scherp in. En dat was ook niemand die dat deed, hoor. Nee. Maar de Belastingdienst werd heel streng. Maar dat betekent dus professionalisering. En eindelijk had jij dan natuurlijk, want dat kon jij op je nemen. Ja, ik deed altijd de contracten. Dus toen kon ik in ieder geval van 5 jaar het gros van de bonnetje, van de dreigende €50.000 boete. Ja, dat zijn grappen. Daarom, dus, dat is even serieus werk geweest. En iedereen wilde graag meewerken, dus het redelijk terug kunnen brengen tot ik geloof een paar €1000 boete. Ja. Maar in ieder geval later hebben we dat gewoon goed aangepakt. Er gaat nu geen band meer weg zonder dat we alle goede verklaringen hebben. Ja. Dan eventjes, want jij kon voor de klomp professioneel werk doen. Het is eigenlijk voor jullie allemaal eigenlijk de rode draad in je leven. Maar jij hebt het natuurlijk ook een beetje omdat je toch even een moment had dat je ziek geworden, of tenminste eigenlijk in de werkloos werd? Ja, ik werk part-time bij de Stichting Opbouw en daarnaast deed ik vrijwilligerswerk hier, altijd. Mm-hmm. En toen kreeg ik een acute hartstilstand, een operatie van 13 uur. En daar heb ik allerlei gevolgen van, ook visueel. Dit is lastig voor me. Ja, en het is uiteindelijk mijn redding geweest als arbeidstherapie om in de klomp gewoon stapsgewijs weer actief te worden en mee te doen en alles. Ja, maar zo is het voor ons allemaal toch gewoon... En ik had er de tijd voor. En het is voor mezelf ook erg prettig geweest dat ik weer mee kon doen. Ja, want eigenlijk moet je niet omdat je gezin er zo gerold wordt gaan verbouwen daar waar je nu woont. Maar eigenlijk moet er gewoon een lots bij voor het hele archief van de klomp. Want er is toch nog best veel, hè? Nou, mijn kinderen zijn bij de deur. Ja, maar volgens mij zit er iemand nu van nee, dat blijft er in dat hok. Dat blijft een conflict. Ja. Nou, mag ik jullie enorm bedanken. Ik vond het echt superleuk dat jullie gewoon lekker hier aan tafel. Echt, ik ben blij dat je erbij was. Want uiteindelijk, dat licht is niet jouw favorietste ding om onder te zitten. Maar fantastisch. Ja, een uurtje vliegt. De rest gaan we gewoon in het boek lezen wat aan het eind van het jaar uitkomt. En wat mensen nu waarschijnlijk, want die DVD komt erbij te zitten. En die gaan er lekker in kijken. Hartstikke bedankt. Tot een volgende keer. En dan gaan we gewoon nog eventjes... Straks is eigenlijk gaan we gewoon verder met de avonturen van de klomp. Dank jullie wel. Graag gedaan.